tolvrije tunnel is juist nadelig voor Zeeuws-Vlaanderen. En weer een exoot gespot in de Oosterschelde. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van het Zeeuwse nieuws van dag tot dag. De trajectcontrole tussen Zierikzee en Colijnsplaat, de weg over de Zeelandbrug, staat na 5 jaar weer aan. De controle moet de N256 tussen Zierikzee en Noord-Beveland weer veiliger maken. De afgelopen jaren is gewerkt aan nieuwe meetapparatuur, maar dat duurde jaren langer dan gedacht. 2 redenen. 1, het is een heel nieuw systeem dat trajectcontrole op provinciale wegen, op N-wegen wordt ingevoerd. Dus dat moest helemaal ontwikkeld worden en dat is echt nieuw. En het tweede is dat het gewoon best wel veel technische tests vereiste om te komen tot uiteindelijk de werking zoals die nu is. Vanaf half november komt er ook op een andere weg in Zeeland snelheidscontrole op de rondweg bij Sluis. De Nederlandse Officierenvereniging baalt van de miljoenennota. Daarin staat bevestigd dat Zeeland 650 miljoen euro compensatie krijgt voor de gemiste marinierskazerne. Volgens de Officierenvereniging gaat het ministerie van Defensie tientallen miljoen euro's per jaar meebetalen aan die compensatie. Wat dan ten koste gaat van de slagkracht van de krijgsmacht. De officieren vinden dat het kabinet en de Tweede Kamer politiek hebben geblunderd. Het was een bevrijding met een rouwrandje. 76 jaar geleden werd het Zeeuws-Vlaamse buurtschap Otene bevrijd na een langdurige beschieting door de Poolse artillerie. 12 inwoners kwamen om het leven door granaatvuur. Guillaume Dees was destijds 13 jaar en hij maakte de beschieting van dichtbij mee. Om 11:00 's morgens kwamen er dus over de Reuzenhoekse dijk een groep Duitsers met een paar stukken geschut. En hier aan die dijk stond Knotwille, waarop ze dus onder gingen staan. En even later kwam er een Pools vliegtuigje en die zag die Duitsers. En die dacht, die gaan in stelling en die gaan ons beschieten. Dus die gaf dat door natuurlijk naar die Polen in Axel. Maar toen het vliegtuigje vertrokken was, begonnen ze dat materiaal dus te slopen en allemaal van de dijk te gooien en de munitie en alles. Er liep een grote watergang en er kwam maar in die watergang terecht. Terwijl de Duitsers zich terugtrokken richting Terneuzen, bereidde de Poolse artillerie de beschieting van Otene voor. En toen hoorde ik dus de eerste granaat uit het zuiden aankomen. En ik ben toen onder een konijnenhok gekropen op 4 paal tegen een eensteens muurtje van een huisje. Ik zat helemaal onder de stof. En het bleek dat er dus in dat huisje, waar ik achter lag, een granaat gevallen was en ontploft. En er was dus een vrouw woonde daar. En die was daarbij om het leven gekomen. In totaal vielen er 12 slachtoffers. Ze werden in de dagen daarna onder grote belangstelling begraven op de begraafplaats in het naburige Zaamslag. Dat was in die tijd nog met paarden natuurlijk, toen waren er nog geen auto's. En die gingen dan de familieleden, die liepen er dan achter te voet. En dus de dode werd dan netjes begraven op de begraafplaats op Zaamslag. En dat dat gebeurd was, kwamen ze te voet terug. Vanwege het groot aantal doden wordt de bevrijding van Otene door de bewoners sindsdien niet meer gevierd. Kan Walcheren het vele vakantieverkeer nog wel aan? Grijpskerken denkt van niet. Het dorp zucht onder het vele verkeer dat op weg is naar de Walcherse kustplaatsen. De roep om snelheidsmaatregelen en een rondweg wordt dan ook steeds luider. Grijpskerken op een vrijdagmiddag. Uit alle hoeken en gaten rijdt het verkeer hier in en uit. Dit dorp, gelegen in het hart van Walcheren, is de laatste jaren ongewild het afvoerputje geworden van met name verkeer dat van en naar de bekende kustplaatsen gaat. En dat geeft de nodige problemen. Trillingen, lawaai, snelheid, stank, gevaar, noem het maar op.
Meer dan 10.000 auto's per dag door deze Schuitvlotstraat, die aangewezen is als een soort verkeersafhandelweg voor de hele regio. Het is niet uitzonderlijk meer, zo geven tellingen aan. Daaruit blijkt ook dat de afslag naar Zoutelande veel drukker is geworden. Voor de Mariekerkseweg is het verdrievoudigd. Snelheidsvertragers of betere oversteekplaatsen. Dat is waar de gemeente Veeren nu over nadenkt. Het lijkt labwerk in een situatie die vraagt om meer. Een echte oplossing is natuurlijk niet in die kleine dingen gelegen, want je moet het verkeer toch afhandelen. Het moet toch ergens naartoe, dat verkeer. En dan kun je het een beetje plagen, een beetje vertragen, een beetje laten slingeren, noem maar op. Maar dat is uiteindelijk geen oplossing. De enige oplossing die we ons voor ogen hebben is een rondweg. Maar mocht die er ooit komen, dan zal dat niet binnen 10 jaar zijn. Intussen moet er snel iets gebeuren om het leven in het dorp draaglijker te maken. Het zou het mooist zijn als we hier gewoon een 30 kilometer zone krijgen. Net als in elke bebouwde kom in Nederland. Roompot neemt een concurrent over, het bedrijf Curios, dat een aantal luxe vakantieparken heeft. Niet in Zeeland overigens. Roompot heeft nu meer dan 150 parken. Sinds de Amerikaanse investeerder KKR eigenaar is van het Zeeuwse recreatiebedrijf, zijn er grootse plannen qua groei. Er worden nieuwe parken gebouwd en concurrenten overgenomen in heel Europa. En in de Oosterschelde is een lederschildpad gesignaleerd. De lederschildpad is de grootste schildpaddensoort en komt normaal alleen in grotere wateren voor. Volgens experts verkeert het dier in goede gezondheid en kan het voldoende voedsel vinden in de Oosterschelde. De hoop is wel dat het dier zelf de weg weer terugvindt richting de Noordzee. De lederschildpad is al de 4e exoot die dit jaar in de Oosterschelde is gezien. Eerder werden daar al een dolfijn, een spitsnuitdolfijn en 2 butskoppen gezien. Een tolvrije Westerschelde-tunnel is een slecht idee, want het kan leiden tot krimp en economische achteruitgang in Zeeuws-Vlaanderen. Dat zegt Wim Derksen, emeritus hoogleraar bestuurskunde en oud-directeur van het Ruimtelijk Planbureau in Den Haag. De Westerschelde-tunnel tolvrij maken. Is dat een slim idee? Oud-directeur Wim Derksen van het vroegere Ruimtelijk Planbureau heeft zo zijn twijfels. Het komt wel tegemoet aan de wens van veel mensen, denk ik, die zich achtergesteld voelen. Omdat er bijna nergens in Nederland toltunnels zijn. Maar de vraag gaat wat dieper. En die gaat eigenlijk over de vraag, wat heb je nou economisch gezien als zo'n tunnel? De voorstanders menen dat een tolvrije tunnel goed is voor de economie in Zeeuws-Vlaanderen. Maar dat is lang niet zeker, zegt Derksen. Je kan dus verwachten dat als je de tol weghaalt, dat meer mensen gebruik zullen maken van die tunnel. Als dat betekent dat mensen nog makkelijker vanuit Zeeuws-Vlaanderen naar Goes en Middelburg gaan, zullen nog meer bedrijven zeggen, ach, wat heb ik eigenlijk aan dat filiaal in Terneuzen? En het risico bestaat dat Zeeuws-Vlaanderen dan leegloopt. Het zou kunnen betekenen dat de krimp op Zeeuws-Vlaanderen toeneemt als je de tol weghaalt bij de tunnel. En de mensen die nu pleiten voor een tolvrije tunnel omdat het goed zou zijn voor Zeeuws-Vlaanderen, die zouden dan nog wel eens lelijk op kunnen kijken. Ja, ik denk dat het verleden heeft bewezen dat het heel moeilijk is om te betogen dat die tunnel goed is voor de economie van Zeeuws-Vlaanderen. Het is prettig voor de mensen die er wonen, omdat ze sneller op Walcheren en op Beverland zijn. Maar de economie is daar niet beter van geworden. Dus ik vind het een beetje een goedkope verzoek eigenlijk om de tol maar weg te halen. Veiligheidscentrum Zeeland heeft te maken met een forse omzetdaling door de coronacrisis. Het oefenterrein in Vlissingen, waar bijna dagelijks het blussen van branden wordt geoefend en reanimaties worden nagebootst, veranderde half maart in een verlaten plek. En dat heeft grote financiële gevolgen. Nou, wat wij hier doen in hoofdzaak is wij trainen de brandweer. En dan heb je het over zowel de publieke brandweer als de bedrijfsbrandweer. Veiligheidsregio's die hadden intern afgekondigd dat het voorlopig even niet kon. En daar hadden wij natuurlijk wel veel last van. Het was behoorlijk schrikken half maart. Zo'n beetje de hele omzet viel weg. Inmiddels wordt er weer getraind, maar of het gat dat geslagen is helemaal gedicht kan worden, is de vraag. Met name de maanden mei en juni zijn voor ons een van de drukste maanden. En die liepen we deels mis. En april was ook wel eigenlijk altijd een drukke maand en die liepen we helemaal mis. Dus dat heeft echt wel wat betekend. En over hoeveel geld hebben we het dan? Ja, dat kan ik zo niet zeggen, maar dat gaat over forse bedragen.
Maar hoe gaat u dit jaar eindigen in de rode cijfers? Ja, de bedoeling is om dat natuurlijk niet te doen. De nullijn zou al heel mooi zijn. En dan denk ik dat we het al aardig doen. Brandweerploegen die moeten uitrukken of praktijksituaties oefenen zijn uitgezonderd van de 1,5 meter regel. Maar voor een theorieles in een lokaal of een broodje in de kantine gelden dezelfde regels als voor iedereen. En dat betekent dat de groepen die komen oefenen vaak kleiner zijn dan voorheen. De prijs per persoon die op training komt is daardoor gestegen. Als die groep kleiner is en je gaat het omrekenen, ja, dan draait het daar wel uiteindelijk op uit. En dat is zuur. Dat is voor de klant zuur, maar voor ons ook. Want ja, dat moet ik wel uitleggen natuurlijk. Maar het is wel de werkelijkheid die ons opgelegd is inmiddels. Maar klanten die hebben dat er wel voor over? Ja, ik denk dat ze eerlijk gezegd zich realiseren dat de wereld zo op dit moment in elkaar steekt. En dat hun mensen ook echt getraind moeten zijn en moeten blijven. En ja, ook hier is de capaciteit natuurlijk eindig. Zowel in mensen als in de hoeveelheid cursisten die we op het terrein tegelijkertijd kwijt kunnen. Ondanks alle tegenslagen moeten er nieuwe investeringen gedaan worden om het veiligheidscentrum up-to-date te houden. Het bedrijf hoopt een graantje mee te pikken van het geld dat vrijkomt uit het compensatiepakket voor de marinierskazerne. Het diepste punt van de nieuwe sluis in Terneuzen is bereikt. 22 meter onder NAP. Het is een nieuwe mijlpaal in het bouwproces van de sluis. En donderdag werd daar met een klein gezelschap bij stilgestaan. Hoe diep is 22 meter eigenlijk? Met de meetlint proberen de medewerkers van de nieuwe sluis de diepte van de put na te bootsen. Maar het is nog beter te zien op deze droombeelden. Met het bereiken van het diepste punt van de nieuwe sluis is het uitgraven van het buitenhoofd klaar. Hier varen in 2023 schepen vanaf de Westerschelde de sluis in. Voor de bouwers is dit dus een bijzonder moment. Het gevoel is dat het dieptepunt van 22 meter voor ons eigenlijk een hoogtepunt is. De bouwkuip is klaar op 22 meter diepte en we kunnen beginnen met de definitieve constructie van de betonnen hoofden en de brugkelder. Nu gaan we bouwen. Weliswaar onder de grond, dus je ziet er niet veel van, maar we weten dat we aan het bouwen zijn en dat voelt heel goed. De put is tijdens het uitgraven onder water gezet, zodat hij niet zou instorten. Het leegpompen ervan begin deze maand duurde iets langer dan gepland. We hebben het toch heel langzaam laten zakken om zeker te weten dat de bodem en de wanden goed in orde waren. Nou ja, dat heb je met veel dingen in het leven. Hè? Dat je het rustig en met beleid is veel beter dan met een grote klap. Ondertussen wordt alweer reikhalzend uitgekeken naar de volgende mijlpaal. Het uitgraven van het binnenhoofd en de komst van de sluisdeuren en bruggen uit China. Sabewa voert opnieuw de lijst aan met organisaties waarover het meest is geklaagd bij de Zeeuwse ombudsman. En een deel van die klachten had voorkomen kunnen worden. Want Zeeuwen die met hun vermogen of inkomen onder een bepaald minimum zitten, hebben recht op kwijtschelding van belastingen. Maar Sabewa telt bij het beoordelen van die aanvragen ten onrechte belastingteruggaves en toelages op bij het inkomen. Zorgkosten of geld dat je van de overheid krijgt omdat je kinderen naar een sportclub te sturen, omdat je daar zelf het geld niet voor hebt. Dat zijn doeluitkeringen die Sabewa niet mee mag tellen als het gaat om die inkomens- of die vermogensgrens. Dat weet men bij Sabewa ook. Als we ze daarop attenderen, zegt men iedere keer, oh ja, sorry, en dan wordt het hersteld. Maar het is jammer dat we ze daar in 2019 een aantal malen op hebben moeten wijzen. In zijn jaarverslag had de ombudsman ook kritiek op het optreden van sommige ambtenaren. Die zouden wat meer begrip en geduld kunnen tonen als iemand zich met een klacht meldt. En daarom zou er iets moeten veranderen in de denkwijze. De overheid zich er te allen tijde van bewust moet zijn dat de overheid er is voor de burgers en niet de burgers voor de overheid. Maar ook als iemand boos wordt, dan mag je van een ambtenaar verwachten dat hij daar net wat professioneler mee omgaat dan een burger. Je hoeft niet alles te pikken, maar je moet wel iets kunnen verdragen. De ombudsman kijkt verder terug op een druk 2019, het drukste jaar ooit. Want met 252 klachten lagen het aantal klachten met 25% hoger dan het jaar daarvoor. De Zeeuwse ombudsman verwacht overigens niet dat het dit jaar nog drukker wordt. Er komt maandagavond een extra statenvergadering over de beschuldigingen aan het adres van gedeputeerde Joannes de Bat in het dossier Zandijk. Ondernemers uit de gemeente Reimerswaal en een advocaat uit Goes stellen dat de Bat probeert een nieuwe rondweg door de polder tegen te houden, onder meer omdat zijn broer daar woont. De Bat ontkent alle aantijgingen met klem, maar statenleden hebben nog veel vragen naar aanleiding van de brief die commissaris van de Koning Han Polman over dit onderwerp heeft verstuurd.
De fractie van Forum voor Democratie in Provinciale Staten heeft om de extra vergadering gevraagd en wil ook alle stukken zien. We willen alle stukken boven tafel, dus gespreksverslagen, documenten die gedeeld zijn en daar wachten wij ook nog op. Ook andere partijen willen die extra vergadering. Er zijn best wel stevige beschuldigingen geuit aan het adres van gedeputeerde Debat. Dus hij heeft er recht op dat we dat niet laten voortduren, langer dan strikt noodzakelijk. Zo zijn er vragen over een zin in de brief van commissaris Polman dat het voor gedeputeerde Debat pas sinds deze week duidelijk is dat zijn broer gronden heeft in de buurt van één van de voorgestelde nieuwe rondwegen. Debat zelf ontkende gisteravond bij Omroep Zeeland met klem dat hij niet integer zou hebben gehandeld. Uiteindelijk komt het erop neer, heb je voor jezelf de overtuiging dat je oprecht en integer bent geweest. Ik heb die vraag ook aan mijn collega's gesteld. Ik kan die vraag beantwoorden met van volstrekt oprecht en integer. Mijn collega's beamen dat en daarmee is het dan ook klaar. De CDA-gedeputeerde krijgt in ieder geval de volle steun van zijn eigen fractie. Zeer zeker. Wij hebben alle vertrouwen in hem en wij weten dat hij goede dingen heeft gedaan en wij staan hier volledig achter. Tijdens de statenvergadering spraken de statenleden ook over het referendum dat was aangevraagd door Stichting Tunnel Tolvrij over het compensatiepakket voor de marinierskazerne. De stichting wil dat een tolvrije tunnel daarin wordt opgenomen. Maar een meerderheid van de staten ziet dat niet zitten, omdat dan de onderhandelingen opnieuw moeten. En het nog maar de vraag is of het dan ook lukt om een tolvrije tunnel daarin op te nemen. En bij zorglocatie SVRZ Swink in Tolen zijn 4 cliënten en 5 medewerkers besmet geraakt met het coronavirus. Bij deze locaties wonen mensen met dementie verdeeld over 3 woningen. Besmettingen zijn vastgesteld in 1 van die woningen. Bewoners en medewerkers in de andere woningen worden nu ook getest. En bezoek is voorlopig dan ook niet welkom. En naar aanleiding van het oplopend aantal besmettingen, landelijk en in Zeeland, roept Jan Lonink, voorzitter van de veiligheidsregio Zeeland, op om landelijk maatregelen te nemen en niet per regio apart. Dit zorgt volgens Lonink voor onduidelijkheid en vermindert het draagvlak voor het coronabeleid. Vooralsnog worden in Zeeland geen extra maatregelen genomen en gaan evenementen zoals kermissen en wielerwedstrijden gewoon door. En de mijnenveger Zierikzee kwam vrijdag met een bijzonder pakketje naar Zierikzee. Het bracht een schilderij dat eerst bij de marine hing, maar nu in bruikleen wordt gegeven aan het Stadhuismuseum. Het gaat om het schilderij Schepen op de Oosterschelde bij de Zuidhavenpoort. We zien een zicht op Zierikzee. We zien heel duidelijk de Zuidhavenpoort. Maar we zien daarvoor een waterpartij die daar hopelijk nooit geweest is, want die is wel erg groot. Het werk is dus deels fictief, neemt niet weg dat het schilderij veel betekent voor het museum. Ik ben natuurlijk apetrots dat hij hier is mogen komen. De manier waarop is ludiek, voor ons als museum uniek. En ja, we zijn nu inderdaad als museum weer een trapje op de ladder gestegen. En daarmee doelt de directeur op het feit dat werken van dezelfde schilder ook hangen in de Hermitage en in het Maritiem Museum in Greenwich. En zo zijn we weer aan het einde van Zeeland de Week. Al het nieuws is natuurlijk ook terug te vinden op onze app of site omroepzeeland.nl. Dan nog een fijne avond voor nu en tot morgen.